Het muziekfestival Fête de la Musique zal dit jaar niet uitgebreid gehouden worden vanwege het WK. Dit zegt Antoine Joly, ambassadeur van Frankrijk. De Franse ambassade heeft vandaag een persconferentie belegd over dit festival. Het Fête de la Musique is een van oorsprong Frans jaarlijks terugkerend muziekfestival dat vooral amateurmuzikanten de kans geeft op te treden in een straatfeestachtige sfeer. Dit muziekfestival wordt ieder jaar gedurende de zomertijd in Frankrijk gehouden op 21 juni, de langste dag van het jaar. In Paramaribo zal het muziekfestival op zaterdag 23 juni gehouden worden, omdat er in Suriname geen groot verschil is tussen de getijden. Volgens Jolie is het idee over de gehele wereld een festival te organiseren en iedereen die muziek maakt te stimuleren hiermee door te gaan. We think that music is a common language. And we want to share it and to invite everybody that is doing music to do music, to make some music. If they are specialists, if they are professionals, or if they are people just doing music. Antoine Joly, ambassadeur van Frankrijk. Ronnie Aluma, woordvoerder van Alliance Française, zegt dat dit muziekfestival geheel past in de visie van de organisatie. Zij zijn er daarom als Alliance Française om de Franse cultuur uit te dragen. En we zijn hier als organisatie om de Franse cultuur te promoten. En muziek is een van de grootste cultuuractiviteiten van de Fransen. Daarom zijn we hier om Fête de la Musique te vieren, hoe de Fransen het doen. Maar natuurlijk gaan we het op zijn Surinaams ook doen. The expectation of the activity is dat we verwachten heel veel mensen. Fête de la Musique is altijd een attractie geweest de laatste jaren in Paramaribo. Reden waarom? Het is geheel gratis. Het is gewoon een street festival. Ronnie Aluma, woordvoerder Alliance Française. Hij sprak vandaag ook op de persconferentie die de Franse ambassade heeft belegd over Fête de la Musique. Dit wordt de 20e editie van het muziekfestival in Suriname en wordt op zaterdag 23 juni in Café Spiner in Paramaribo gehouden. De line-up bestaat uit bekende Surinaamse artiesten.